In Drachten is een 54-jarige man aangehouden van mogelijke belutsenheid bij de deur van zijn vrouw. Verleden week is de vrouw met haar scootmobiel uit het wetter helle in Drachten. Eerst was het toch dan een natuurlijke deur, maar de politie is nu een onderzoek starten. De echtgenoot van de vrouw wordt morgen verlaat. Shinky Knecht had de kwartfinale helle van de 500 meter shorttrack in Sochi. De bantegeerster gong bij de series als eerste over de eindstreek. De kwartfinale, de hele finale en de finale worden vreed verrieden. De Maple-redens uit Jester-Nijtjerk hel je goud in Sochi. Jorien Termors, Stefan Groothuis, Victor Aan en Sang Wali binnen Olympisch kampioen worden op de Frieske redens. De helft van de rieders in Sochi stiert op deze redens. De vrouwtje van SC Heerenveen kan dit seizoen dagsuitmaatje. Het financiële god van €84.000 is stichten. Het vrouwtjesteam valt onder een aparte stichting, maar de banden met SC Heerenveen worden nu oanhellen om het vrouwtjesvoetbal te redden. Joen heeft vannacht kans op Rijn en een gratis 5. Morgen op een soort bewolking, maar dan blijft het droog. Een vrij krachtige wind uit het westen, de temperatuur is een gratis 9.